Ja, wij hebben de indruk dat meiden denken dat het werken als militair alleen maar vechten en schieten inhoudt. En dat is het natuurlijk helemaal niet, omdat we zoveel verschillende beroepen hebben binnen techniek, zorg, logistiek, transport, catering. En daar hebben ze helemaal geen weet van. Dus op deze dag, op zo'n meidenvaardag, gaan we dat hun laten zien. Je eerste stap aan boord, denk ik, hè? Ja, klopt. Wat ben je van plan vandaag? Ja, een beetje rondkijken of ik het echt iets vind. Waar kom je vandaan? Eindhoven. En hoe kom je dan bij de marine? Ja, ik zag het op de site van Defensie in open dag waar ik eindelijk heen mocht, want ik was steeds te jong. Dus toen dachten wij, ja, dat moeten we doen. Ja, oriënteren hier, hoe het is op de marine. Waar kom je vandaan? Apeldoorn. Hoe kom je dan bij de marine terecht? Het zit ook een beetje in de familie en ik vind het gewoon, ja, het lijkt me echt heel gaaf. Ja, ik vind het in de eerste plaats een ontzettend mooie werkgever. Je doet goed werk, ook leuk en interessant werk. Het is uiteindelijk houdt het veel meer in dan je van tevoren had kunnen verwachten. Ze zoeken een beetje stoere meiden, ben jij dat? Ja. En lijkt het je wat? Eigenlijk, ik kan hier niet heel goed, op de boot gaat het niet heel goed bij mij. Dus, Word je misselijk aan boord? Of? Op sommige plekken wel, ja. Wat je allemaal eigenlijk leert en hoe snel je je ontwikkelt van in mijn geval jong meisje tot jonge vrouw. Dat vind ik echt, dat heb ik nog nergens anders gehoord dat zo op die manier gaat.